Goedemorgen en welkom bij een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag en ik ben onderweg naar de notaris. En ik zit mezelf half te filmen. De zon schijnt nu ineens. En dat was net niet zo. Het was namelijk heel koud. En ik was vanochtend heel vroeg wakker omdat ik Lars weg moest brengen. En toen was het zo ontzettend koud. Maar nu is het een beetje open aan het trekken. Zeg je dat zo? Ik weet het niet. Mijn haar zit prachtig. En ik ben onderweg naar de notaris, want ik ga, als het goed is, mijn huis verkopen. Dus ik hoop dat er geen gekke dingen gebeuren straks. En dat mijn huis straks gewoon verkocht is. Dus goed begin van de week. De kapitoon niet, hè? Hij scheet. Hoi, schat, waar ben je? Ik zit met Larsje in de auto. Hey. Hallo. Hallo. Olly is een paddenstoel aan het maken. Niet eten, schat. Oh. We gaan geen kleur eten. Dat mag niet. Wat gaan jullie doen? We gaan even boodschappen doen. Zijn jullie Vinkveen? Ja. Als het goed is, heb ik ook weinig dagen ellendiger uitgezien dan vandaag. Lars wilde gewoon niet met me naar de supermarkt en zou ik mijn capuchon op houden. Dus that's a good sign, you know. Verder is, als het goed is, mijn huis zo goed als verkocht. De kopers hebben nog 3 dagen bedenktijd. Dus ja, ik hoop dat dat niet heel veel gekkigheid gaat opleveren. En wij gaan weer naar huis. We gaan vanavond eten bij Lester en Christy. So that's really nice. En mijn lieve lievertje is er. Waarom rij je eigenlijk zo en niet zo? Dat zijn allemaal drempels. Oh. Dat lijkt me. Dus daarom rij je liever een kilometer om dan over drempels? Je rijdt niet om, hoor. Nee? Ik vind het wel gezelliger zo. Ik wist ook niet dat je zo kon rijden. Ja, vind ik ook wel gezellig. Een soort lekker dorpje. Ja. Toch? Echt leuk, hè? Ja. Oh, deze handen. Wat? Rode bloemen in de haar. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag. En ik hoop dat het een leuke dag is. Want wij hebben zo de 20 weken ego. So that's really exciting. En daarna gaan we eten met Sander en Noor en Olly. De zon is kinda... Je bril op je thuis laten liggen, schat. Toch niet die... Wat? Oh, dat is die van vakantie. Zo, dit is echt niet normaal, dat licht. Zal ik rood lippenstift op doen? Nee. Jij vindt dat niet leuk, hè? Nee. Waarom niet? Jouw lippen gewoon normale kleur mooi vind. Gewoon normale kleur? Ja, of een beetje met een beetje glans. Maar niet, ik hou niet van die lippetjes. Toch wel doen? Ja, het lijkt echt mooi. Ik was echt verschrikkelijk. Jij ook niet naar mij. True. Dat is nog niemand jong. Ja, ik ga knippen. Ja, snap ik. Wij hebben net... Heb rode lippenstift op, ja. Het lijkt of mijn wenkbrauwen rood zijn in dit licht. Nee, dat zijn je lippen. Mm. We hebben het net een echo gehad. Alles was goed. Wie? We hebben net een echo gehad. Het? Het. Dat was lekker geweest. Ja. Dus moet terug. Er was geen reet te zien, nee. Alles was te zien en alles was goed. Alleen de rug niet, dus dat moeten we nog eventjes fixen. En dan gaan we nu eventjes een broodje halen. Because we're starving, you know. En daarna gaan we lekker eten met Olly Bolly Knolly. Ja, duurt nog even. 6 uur, pas nog. Ja, maar het is over 2,5 uur al. Gaan we dat eens doen dan? Naar elkaar kijken in de auto. Kijk maar voor je. Wij zijn even eten. Lars heeft een spinaziesoep. En ik heb een broodje. Steak. Mm. Ja, echt. Thanks, babe. Wij hebben gezellig gegeten met Sander en Noor en Olly.
En we zijn nu thuis. En ik vind het echt gezellig, want Lars is eventjes, wat is het, 2 dagen hier. En het is echt gezellig, alsof ik een vriendinnetje heb. Die gewoon lekker de hele dag met me kan chillen. Vind je het ook gezellig met mij? Ja. Oké. Gelukkig maar. Goedemorgen, vandaag is het woensdag. En Lars en ik zijn wakker geworden. En we gaan zo even naar kantoor. Want ik moet een aantal pakketjes ophalen. Ik ben echt al veel te lang niet geweest. Dus dat is de planning voor nu. En mijn wenkbrauwen worden te dik getekend. En dan moet ik even een ander kleurtje gaan doen om mijn wenkbrauwen in te kleuren. Want ze lijken een beetje rood. Met deze poeder die ik nu gebruik. Ik heb eigenlijk de hele dag niet gefilmd. Maar ik ben op kantoor geweest om pakketjes op te halen. En die kan ik vanavond of morgen even laten zien. Maar eerst ga ik iets superleuks doen. Ik ga namelijk met Sander en Noor naar een voorstelling van Henry van Loon. En wij zijn alle drie echt die hard fan van Henry van Loon. Noor en ik hebben zelfs een afkorting voor hem. We noemen hem gewoon in onze chatgesprekken HVL. Dus fucking chill dat we daarheen konden. Want het was uitverkocht en Sander heeft het nog kunnen fixen. Dus ik heb daar echt mega veel zin in. Dus ik wacht niet tot ze hier zijn. En dan gaan we lekker naar Henry van Loon. Maar ik vind het lastig met zulke dingen. Omdat je zeg maar verwacht dat je heel de avond gaat lachen. Dus dan wil je eigenlijk je verwachtingen niet zo hoog hebben. Zodat het ook niet tegen kan vallen. Maar we zullen het zien. Ik heb er in ieder geval zin in. Hey. Hoe fucking lachen was dit? Wel voor jouw favoriete stukje. Mijn favoriete stukje? Met die rolstoel in die. Mij ook. Die blinde gewoon. En die titel ook leuk. Ja, dat ook leuk. Ja, maar dat net als die baas die gaat. Die kan je ook echt. Ik wil nog een keer zien. Ja, morgen. Henry, bedankt. Ja, ja, dat was echt superleuk. Goedemorgen, het is vandaag donderdag. En ik ga naar Agnieszka bij Bodyfix. Ik heb er super veel zin in. Gewoon weg omdat ze heel aardig is. En daarna ga ik naar Noor. Henry van Loon was gisteren echt zo fucking top. Ik heb nog pakketjes die ik ga laten zien, maar dat ga ik doen als ik weer thuis ben vanmiddag. Ik ben bij Bodyfix geweest en toen ben ik doorgereden naar Noor. En wij hebben ons klaargemaakt en we gaan even een fotootje maken. En deze kleine smurf is er. Oh. En Mo heeft haar staartjes gemaakt. Oh, ja. Kom je staartjes laten zien? Of ga je eerst in de prullenbak iets gooien? Oh. Zo. Klappen, Olly. Dat is Olly. Kijk hoe mooie staartjes Momo heeft gemaakt. Mooi, hè? Olly, draaitjes. Mooie staartjes. Ze is zo lief als ze zo zwaar ademt. Maar we gaan even een foto maken. En dan voor dit raam heb je zo'n mooi licht. Ja, ik heb het open ook altijd nog. Ja, I really got that. En we gaan even eten en dan ga ik daarna vanavond naar Lars' vader en zijn vriendin. En ik ga daar eten en dan gaan we even kijken wat ik kan doen aan mijn voedingspatroon om mezelf een beetje gezond te houden in of tijdens de zwangerschap. Ga je weer lekker slapen? Olly, kan je ook huilen? Was je aan het huilen? En kan je ook slapen? Ja. Zo. Het is inmiddels 11 uur en ik loop net de deur uit bij Lars zijn vader en vriendin. En we hebben echt super lekker gegeten. Ze hadden een recept gemaakt uit de HelloFresh box.
Maar het was echt heel erg lekker. Dus dat ga ik absoluut zeker nog een keer maken. Oeh, wat is het koud zeg. Ik ga nu naar huis. En vanavond is Temptation. Dus dat moet ik terugkijken. En was de aflevering van Kai en mij van Tattoo Trippers. Waarvoor we in Tokio waren. Dus die wil ik eigenlijk ook heel graag terugzien. Dus dat moet ik ook nog even doen. Maar ik denk dat het alweer laat wordt. En morgen vroeg op weer. Want ik kom naar kantoor voor een meeting. Dus ik dacht, het staat er voor creepy man. Maar die stond gewoon zijn hond uit te laten. Dus ik weet niet of ik het tot zo laat ga volhouden om wakker te blijven. Maar ik hoop het wel. Ik zou nog wat van de pakketjes laten zien. En ik heb een pakketje gekregen van Margiela. En hier ben ik zo blij mee. Het zijn namelijk 3 geuren. En een super lief kaartje. Maar dit zijn echt zulke ontzettend leuke geuren. En ze zien er ook leuk uit. En ze zijn gewoon... Ik ben echt helemaal fan van deze stijl. Ik vind het echt fantastisch. Jazz Club is echt... Oh, amazeballs. Bij de Fireplace, idem dito. Deze ken ik nog niet. Dus die ga ik eventjes testen. Maar oh... En er staat hier male fragrance, maar ik vind het eigenlijk allemaal voor man en vrouw. Maar hoe fabulous zien deze parfums eruit. Dit is gewoon echt zo mooi. Ik vind het echt, ja, ik hou hier zo van. Als je dan in de badkamer gewoon allemaal van dit soort flesjes hebt staan. Dat is echt, ja, geweldig. Ja, dit is, ik word hier gewoon heel gelukkig van. Zo alle 3 naast elkaar. Ik... Dat is echt een meegboos. Mijn haar wordt nu gesteld door Lester. Dus dat is heel chill. Ik doe het best goed toch? Voor mijn eerste keer. Het voelt gewoon prima. Yes. Hij is heel bang dat hij het af laat breken. Het voelt prima. Ja, dat je bij het gewoon. Ik weet niet of het goed uitziet hoor. Nee? Hey. Hey. Ik ben onderweg van kantoor richting Amsterdam. Want we gaan vandaag iets leuks doen. We gaan namelijk voor matenaaiers, formatje van Constraint, gaan we Kai gorgels pranken. En ik ben een beetje zenuwachtig aan het worden, omdat ik heel bang ben dat het, zeg maar, omdat Kai en ik elkaar zo goed kennen, weet hij gewoon hoe ik in welke situatie hoe zou reageren. Dus ik vind het heel lastig om geloofwaardig te blijven en dat hij het zeg maar echt... Ja, dat hij het echt gelooft en dat hij er echt in trapt. Dus ik ben ontzettend benieuwd en ik ben echt zo zenuwachtig. Oké, ik ben nu dus geswitcht van auto. En wanneer wordt deze prank uitgezonden, weet je dat? Nee, geen idee. Anyway, het concept is dus dat... wat ik wel kan vertellen is dat Kai in ieder geval denkt dat hij meedoet aan een nieuw programma ja, van dus, mij. Ik moet ook een beetje adverteren vandaag. Ja. Ja, dat Kai een beetje denkt dat hij meedoet aan een programma van mij. Ik denk dat ik nog even misschien zeg, ja, hey, kan ik een Snapchat maken voor je nieuwe programma? Sorry. Ja, precies. Ja, van, is wel goed voor de social dingetjes of zo. Ja, ja, dat het extra gelovig is. Voor ja. Oké, dat gaan we dat doen. En hij denkt dus dat wij voor een aflevering dat we naar een zwangerschapsschool gaan. Om daar dingen te... maar wie gaat er rijden hier? Ik denk dat ik moet rijden. Ja, ja. Ik kan niet zo goed schakelen, dan moet je vervragen. Ik kan wel rijden. Hoe jij nou op de
Kijk, deze is zometeen voor Kai. Die staat op mijn camera. En ik heb zelf ook een scannertje. Oké, top. Want zometeen moet ik... vraag stellen ook aan hem. Ja, en dan op een gegeven moment wordt hij gebeld, toch? Ja. En dan gaat hij natuurlijk vragen, hey, stop met filmen. Ja. Maar ik blijf natuurlijk gewoon doorfilmen. Ja. Dus dan wordt mijn geluid nog opgepakt. Oké, top. Dit wordt echt superleuk. Jullie moeten maar concentrate in de gaten houden voor de aflevering. Maar ik ben echt zenuwachtig. Ik ben echt heel erg benieuwd of dit wel of niet gaat lukken. En aan de ene kant vind ik het zo moeilijk, omdat Kai me zo goed kent. Dat ik denk, hij moet doorhebben dat dit echt niet serieus is. Oh, hij belt me nu. Hoi. Hey Momo. Yo. Is het nu al kut? Ja, dat cameraman is echt zo'n jongen van, gewoon weet ik veel, 22 of zo. Gewoon echt zo'n broekie weer. Is het nog erger dan Ricardo? Wat een gek huis, hoor. Het is niet erger dan Ricardo, maar... En ook van die productievrouwen, weet je wel, gewoon zo bij de hand. Constant 20 keer de dingen willen herhalen. Maar het is toch zo... Wat gaan we eigenlijk doen? Gaan we rijden in jouw auto? Of zitten we binnen? Nee, je zit in een andere auto en we gaan naar... In Hilversum naar zo'n... een locatie waar zo'n zwangerschapsschool zit te wachten of zo. Voor mij houden ze het ook geheim de hele tijd, weet je wel. Het moet een verrassing zijn op beeld. Oh. Maar ik moet nu vandoor, dus ik zie je zo, want ik word geroepen. Maar ik ben nu bij de kogelbal. Oh, oké, ja, daar zijn wij naar onderweg. Oh, waar moet ik parkeren dan? Ja, dat weet ik niet. Godverdomme, Mo. Nou, vraag het even aan die teammate. Ja, maar die zit in een andere auto. Oh, oké. Nou, ik wacht voor de deur, ik zie zo. Ja, hoe lang ben je hier dan? 5 minuten, denk ik. Oké, zie je zo die? Hoi. Oh my god. Ik ben zo zenuwachtig. De dag is eventjes gevorderd. En Kai en ik zitten bij de Febo. Heel veel afstand tussen ons. Hoe voel je je? Niet best. Ik ben boos, ik ben ontroerd. Ik binnenkort te zien op Crossfit. Het laatste piekenelletje dat wij samen eten. Niet het laatste piekenelletje wat van jou gegeten is. Dan wordt het weer gefilmd. Godverdomme. Oh jezus. Oké, het was een heftige dag. Maar daardoor niet minder leuk. Lars die is nu nieuw tatoeage aan het zetten. Dus ik ga even daar kijken. En verder heb ik nog niet echt een plan voor vanavond. Dus ik moet even kijken. Ik stink echt uit mijn bek naar uien van die frikandel speciaal. Godver. Oké, Lars ging zich dus laten tatoeëren. En nu mag ik ook een tatoeage zetten bij Lars. Heel groot. Heel groot, mijn eigen naam. Hij is niet goed bij zo. En dan kun je deze uploaden. Is hij goed in die jongen? Nou, spannend hé. Wat is voor hé, de brandman. Wat is dit dan? Dat is alcohol. Oh. Had je nog wel haar? Ja, flikker op. De tekening is vet mooi en dat is strak. Ik ga echt trillen. En heb je een fijn leven. Wat is dit? Dit is stencil. Zo. Spank jij hem op zijn been, ja. Dan blijft het stencil plakken, toch? Lekker, ja. Oh mijn god. Kijk. Zie je? Ja. Hoe kan je dit doen als je band bent van naalden? Hoppa. Mag ik het filmen als ik in mijn tijd zit? Dat is best wel. Dat is wel een hartje. Rustig aan. Ja, is dat. Gewoon doortrekken hoor. Gewoon net als hoe je schrijft. Ja. Maar ik ben gewoon onder de indruk. Ja? Ja. Sepp, ja. Ik heb wel werk voor je als je. Nou, dit werkt niet. Zijn we toch goed? Ja, netjes. Ja, ook lachen. Waarom begin jij gewoon te lachen als je aan het tatoeëren bent? Ik is hem gewoon helemaal... Is strak. Hij is wel beter geworden hoor. Ja. Hey Nick, heb je werk voor de? Nou, ben je er blij mee? Super blij.
Ik vind het echt mooi gezet. Nee, oprecht. Voor de eerste keer. Nee, ja, dit is wel zeker netjes. Hier ging ze gewoon in één ding is gewoon echt. Ja, voor de... gewoon in één keer goed. Voor de eerste keer. Bloed spuit eruit, maar het gaat lekker. Het bloed spuit eruit. Het is gewoon met mijn kuit eruit gekomen voor een keer. Zit hier nog een keer. Zit hier nog eens aan toe. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag. En een camera die gaat over een drempel. Gisteren waren wij dus in de tattoo shop. En was Lars zo gek om mij mijn handtekening op zijn been te laten zetten. Die jongen die ons tatoeëerde, of tenminste die Lars tatoeëerde, die had een been. Zijn rechterbeen en stond gewoon allemaal vol met ja, namen van mensen die gewoon een tatoeage bij hem hadden gezet. Dus Lars dacht, dat vind ik ook leuk. Dus die was gek genoeg om te vragen of ik dat bij hem wilde doen. En wij noemen de baby, noemen wij Snoopy, omdat, zodat we ons niet verspreken. Dus over alles zeggen wij Snoopy. En van, oh ik voel Snoopy, of ik kan echt niet wachten tot Snoopy er is, zeg maar zo op die manier. Dus ik heb ook het woord Snoopy op zijn been gezet. Dus dat was ook heel leuk. En daarna zijn we lekker naar huis gegaan. En ik ben nu onderweg naar Rotterdam. Want Kai en ik zijn uitgenodigd door François Geurts. En hij is een van de beste chefs van Nederland sowieso. En hij heeft een restaurant FG Food. FG Food, ik weet eigenlijk niet hoe je het precies uitspreekt. Maar ik ben daar ooit geweest 2 jaar geleden met de IMA's. Met die It Girl Squad. En toen gingen we daar eten. En ik had eerlijk gezegd nog nooit gehoord van het restaurant. En toen hoorde ik dus dat we daar gingen eten. En ik dacht prima. En echt, ik had letterlijk nog nooit zo lekker gegeten. Dus dat is me zo bijgebleven. Ja, ik ga nu dus weer terug naar FG voor een lunch. En ik kan niet wachten. Ik ben ontzettend benieuwd en ik heb er echt heel veel zin in. Je maakt me echt met weinig dingen zo blij als met lekker eten. Dus ik kan niet wachten. Kai en ik zijn... ja, is het nou FG of FG? FG. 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 Dat mag. Spreek maar eens uit, zo zeker. En we hebben een amuse. En we moeten onze... We hebben net een mes uit mogen kiezen. Wel ijs, geen citroen. Dus. Ja. Sorry? 1, 2, 6. 6, nee. Alles 3 is goed. En hier mag je 3 pepers uitkiezen en die dan fijn malen voor bij het brood. Ja. Er is genoeg te doen, maar, genoeg te kiezen. Je moet zoveel keuzes in doen. Ik vind het gewoon lastig om te kiezen. Tweede gerechtje. En daar zit de man hemzelf. Sylvain, volgens mij hebben we dat ook een keer gebruikt. Nee. Allemaal lagen. Crème van Cresson met huisgemaakte mittels. Dan hebben we een gel van Quattro. Een crème van kokos. En een parfum van 1 in kippenleven. Met 25. Lekker zeg. 4 uur om dit te maken. 4 uur duurt dit? Een cyclus van een week. Iedere dag een ander item. Mag ik het wel opeten dan? Ik vind het zonde. Ik geef een glas. Ja. Dus je moet even voorzichtig, want anders ga je er echt doorheen. Ja, ja, ja. Je moet echt alle laagjes even meepakt. Alles. Oh, lekker. Wij hebben net een rondleiding gehad in de keuken en in zijn restaurant hiernaast. En de Japanse street food bar. François Geurts Avenue is dit. Ja. We hebben 4 zaken in deze straat. Dat is echt niet normaal. Het is echt zo, het is zo bizar. Heb je het al geproefd? Nee. Ja wel? Nee. Het zijn alcoholvrije cocktails. Ja? Wel zuur. Ja, ik word hier echt helemaal vrolijk van. Ja. Dit is echt mijn zaterdag. Dit is precies hoe ik hem elke week wil hebben. En niemand pakt hem af. Ik vind in ieder zaterdag een andere zaak te zien van hem. Oh, lekker. Ja, dus ik wil ook zo graag naar de Japanse. Ja, ja, ik ook. En die hiernaast, oh, ik ga nog even die eieren laten zien. Die zwarte knolzaal, hè? Die is gewoon verbrand. Ja. Daar hebben we iets mee gedaan. Dat is dit. We hebben verder gegaan. Uitgesneden. Kerm en knolzaal ook. Dat is een vinaigrette van 42 speciaal. Oh, dat doe ik ook. Alles, die gaan we doen. Ziet er goed uit. Die heb je verbrand.
Yes. Speciaal voor jou. Dit moesje ook weer wat eronder zit. Heb je toch zoveel zin in ook? Ja. Het is inmiddels, hoe laat is het? Het is nu, even kijken, het is 4:30 en we zijn om 1:30 begonnen, gisteren, nee, vanmiddag. Dus het is, we zitten hier al 4:00. Ja. 4:00 lang te lunchen. 4:00 lang zitten te lunchen en we hebben letterlijk 10 gangen. We hebben 10 gangen. Man, maar wat is het lekker. Ik heb gewoon echt een food baby. Ik heb gewoon het idee dat ik nu eindelijk een buik heb, maar gewoon wat vreten wat er is. Hij is goed. Hij is goed. Schadeloos. Frans, is dit echt de laatste? Misschien wel. Oh, de Edgy Escobar. Escobar. Edgy Escobar. Goedenavond. Ik heb de hele dag gegeten. We gingen letterlijk om 12:30 lunchen en ik was 6:00 thuis of zo. Maar het was echt top. Ik denk tot dusver dat ik François Geurts de beste chef vind van Nederland. Maar ik heb ook nog niet alles geprobeerd. Nog lang niet alles. Dus. Naar mij toch? Naar jou? Ja. Wat heb jij ooit voor mij gemaakt? Vis met broccoli. Je hebt nog nooit iets anders gemaakt voor mij dan vis met broccoli. Nou, dat was niet zo lekker. Het was wel heel lekker. Maar niet zo lekker als wat ik vanmiddag in mijn mondje heb gepropt. Hm. Je hebt iets anders heerlijks wat ik ook graag in mijn mondje prop, maar... Nou, dat valt ook vies tegen. En ik ben nu met deze conjo. Zeg maar. En nu hebben we eten gehaald. En gaan we een spelletjesavond doen bij Sten en Paola. En ze hebben vandaag de babykamer geverfd, dus ik ben wel benieuwd hoe die eruit ziet. Hebben ze voetbal op tv, denk je? Nee. Heeft Stanley geen volksport? Nee. Kut zo, waarom komen ze dan niet naar ons? Omdat Paola onder pyjama zat. Ja, ja. Maar je hebt toch een volksport account? Kan je toch vragen of je kan inloggen op een laptop of je vader? Ja. Ik zit ook op Harry's account. Ja? Ja, die heb je ooit een keer voor mij ingelogd. Ja, je zit ook wel eens op iets anders van Harry. Dat klopt, ja. Jouw vader... Kan er wat ik van? Vond het echt leuk dat ik vanochtend met mijn vader ging trainen. Ja? Ja, dat vind ik wel grappig. Mijn papa is bijna 60, maar hij is zo fucking fit. Ik vond het ook leuk dat ik van de week bij je vader ging eten. Goedemorgen, het is vandaag zondag en ik ben een ontbijtje aan het maken. Wat nu een beetje aan het aanbranden is. Oh nee, dat valt reuze mee. Ik heb nog wat van de pakketjes laten zien die ik binnen had gekregen. Ik heb een nieuw parfum binnen van Burberry. En dat vind ik altijd echt ontzettend lekkere geuren. En een hele nieuwe lijn van Dior. En Miss Dior de roller parfum. En hier een gezichtsverzorgingslijn van de Hydra Life. En we hebben ook een nieuwe Mens Erger hier niet. Dus dat is top, want dat speelden wij altijd. Tenminste Lars en ik toen wij elkaar net kenden.
En verder ook weer zwaar gespoild door Charlotte Tilbury. Met een highlight en een contourstick. En allemaal mooie lipkleurtjes. Dit zijn echt allemaal hele mooie kleuren. Ik vind sowieso de verpakkingen van Charlotte Tilbury echt amazeballs. I like it. Mooi. Vandaag is dus zondag. En ik ga samen met Stanley en Paola naar prenatal. Ik ben er nog niet geweest sinds mijn zwangerschap. En aan de ene kant, ja, ik ben gewoon echt heel praktisch ingesteld. Sommige mensen zouden zeggen, je bent nu op de helft. Heb je niet alles al in huis? Maar ik heb zoiets van, ja, we wonen nog niet in het huis waar we eigenlijk willen wonen. Als de kleine er is. Dus kan ik wel van alles gaan kopen. Maar dan staat het letterlijk in een huis waar we het weer moeten verhuizen. Dus kan ik het basically niet echt ergens kwijt. En ja, ik weet niet. Ik vind het wel heel leuk om kleertjes en zo te kopen en te doen. En schattige knuffeltjes of een speentje of zo. Maar dan niet echte dingen als een bed en een babyfoon. En ja, gewoon de echte dingen die je nodig hebt. Kinderwagen is wel besteld. Maar dit was de eerste keer prenatal voor mij. Ik ben er überhaupt nog nooit geweest. Voor niks, niets. Nou ja, voor een konijn hoef ik niet te komen. Niet dat ik ooit een konijn heb gehad. Goed verhaal. Ik wacht even op Stan en Pauw. En dan gaan wij lekker winkelen. Oh my god. We hebben dus de hele dag rondgelopen in de prenatal. Oeh, want Stan en Paola die hadden ook nog aardig wat dingen nodig. En ik heb nog steeds alles nodig. Want ik zag echt door de boom het bos niet meer. Nou ja. Ik weet niet waar ik moet beginnen, joh. Het is zo'n... Ja, er is zoveel keuze. Het is echt abnormaal. Je weet niet waar je moet beginnen. Je weet niet waar je moet eindigen. Wat heb je nou echt nodig? Wat is een beetje onzin? Nou ja. Ik ben er gewoon misselijk van geworden. Maar goed. So be it. Het komt wel goed. Uiteindelijk. Het is inmiddels 9:30 en ik ga de vlog afsluiten. We hebben even gegeten bij Nambu. Ja. En dat is een redelijk... Hoe heet het? Nambu. Kijk, ja. Met shibatjas aan. Hey. En het was heel lekker. Heb jij veel salm op? Nee, helemaal niet. Mm. Ik heb de hele tijd die knoflookchips gegeten. Maar het was heel lekker. En ik zit bij Europaplein, tegenover de Rai. Dus dat is wel een aanrader. En, Ja, is een mens die van Red Sun hielden. Zeg je dat goed? Hielden, ja. Zij waren van Red Sun. Zij waren van Red Sun. En nu dus Nambu. N-A-N-B-U. Dat is de keuken van Red Sun. Ja, het hele personeel was mee ook. Dus dat was lekker. En ik had een DM gekregen van een meisje die daar werkte. Dat ze dus verplaatst waren, want ik miste dus echt wel heel erg de Red Sun. En Loos gaat nu boos naar bed. Freak. En we gaan nog even films kijken in bed. En dan gaan we lekker slapen. Ik ga de weekvlog afsluiten. Volgende week is een hele leuke week. We zijn weer, we hebben weer die zwangerschapscure niet opgenomen. Dat is wel druk. Nou. Ik ga het wel maar eentje doen. Nee, ik wil het best doen. Ja, je wil het niet doen, want anders had je het wel... Wanneer moeten doen? Deze week, wanneer? Elke avond, als het gekund. We kunnen volgende week... Ja, ik zit in het buitenland liever. Ja, daarom. Kunnen we ook eens met Kai opnemen, maar... Zaterdag. Alleen heb ik wel mensen. Moet ik even kijken of ik dan kan. Oké. Slaap lekker. En ik zie jullie volgende week weer met een nieuwe weekvlog. En dat wordt heel leuk, want ik ga samen met Kai naar Liverpool. Wordt leuk. Zin in. Bye.